Lieve studenten, het is bijna zover. Het is bijna tijd voor de nieuwe verkiezingen. Wij gaan in Nederland een nieuw kabinet kiezen. Hoe werkt dat? Hoe werkt de Nederlandse politiek? Kijk maar. Ja, we gaan later deze maand stemmen op onze favoriete partij, op onze favoriete politici. We hebben ongeveer 27 partijen om uit te kiezen. Nee, we hebben exact 27 partijen om uit te kiezen. En als wij hebben gekozen, zien wij wie de meeste stemmen heeft. De grootste partij, die gaat eerst praten met andere partijen. Waarom gaan ze dit doen? Omdat er in de Tweede Kamer, waar alle partijen zitten, in totaal 150 zetels zijn. Er zijn 150 zetels en om een kabinet te vormen, het kabinet regeert, het kabinet besluit een beetje wat er in het land gebeurt, moet jij een meerderheid hebben. Dus dat is 75 zetels of meer. De grootste partij heeft eigenlijk nooit 75 zetels of meer. Maar op dit moment denk ik dat de grootste partij 30 zetels heeft. Dus alleen kunnen zij niet regeren. Zij moeten andere partijen vragen om samen te werken. Samen maken ze een kabinet. We noemen dat ook een coalitie tussen verschillende partijen en deze groep regeert. De andere partijen die niet regeren, die komen in de oppositie. Dat zijn de partijen die niet in de regering zitten, maar wel mee mogen stemmen over nieuwe plannen. Want wat is de regering? De regering, dat is het kabinet, dus de grootste partijen samen met de koning. De koning en het kabinet samen noemen wij de regering. De koning mag niet veel doen, hij mag alleen tekenen, verder niet. Hij mag zijn handtekening zetten onder nieuwe wetten die bedacht zijn door het kabinet. Nu, het kabinet, de meerderheid, zij bedenken een nieuwe wet. Die stellen zij voor aan de Tweede Kamer en dan gaat iedereen stemmen. 150 mensen kunnen stemmen. Normaal gesproken gaat iedereen van het kabinet natuurlijk ja stemmen op hun eigen regel, hun eigen nieuwe wet. Maar niet altijd. De oppositie stemt vaak tegen. Dus het kabinet kan veel nieuwe beslissingen maken omdat zij zelf ja stemmen. Zij zijn in de meerderheid en dan heeft de oppositie pech. Maar dan zijn we er nog niet, want nu gaat deze nieuwe wet, dit nieuwe plan, gaat naar de Eerste Kamer. De Eerste Kamer die heeft 75 zetels en de mensen in de Eerste Kamer gaan kijken, oké, leuk idee, maar kan dit? Is dit mogelijk? Of botst dit met een andere wet of een Europese wet? Zij moeten dit allemaal checken voordat de koning kan tekenen en de nieuwe wet in werking kan gesteld worden. Dus nog een keer, de Tweede Kamer, 150 zetels. We hebben het kabinet, de grootste partijen samen en de oppositie. Nieuwe plannen worden gemaakt door het kabinet. De oppositie mag ook stemmen. Meestal gaan de wetten die het kabinet bedenkt door, want zij stemmen zelf natuurlijk vaak ja, maar niet altijd. De Eerste Kamer checkt de wetten. Kan het, dan ondertekent de koning en hebben wij een nieuwe wet. Maar even terug, wij gaan dus stemmen. De grootste partij, die gaat praten met andere partijen. Willen jullie met ons samenwerken? Betekent dat dat de grootste partij altijd in het kabinet komt, in de regering? Nee. Als de andere partijen zeggen, wij willen niet met jullie samenwerken, dan heeft de grootste partij pech. En dan gaat de één na grootste partij, de volgende, die gaat praten met andere partijen om te proberen om een coalitie te vormen. Het kan dus zijn dat de grootste partij in de oppositie komt en niet in het kabinet. En we hebben ook een naam voor de Eerste en Tweede Kamer samen, dat is het parlement. Alle kamers samen zijn het parlement, alle twee samen. En het kabinet is dus een beetje de baas en zij leveren de ministers.
Zij spreken samen af wie gaat op welke positie. En er zijn 11 ministers, waaronder bijvoorbeeld de minister van Defensie, de minister van Volksgezondheid, van Onderwijs en Cultuur en alle andere dingen die ik even niet uit mijn hoofd weet. En zij hebben vaak vergaderingen in Den Haag en deze vergaderingen zijn openbaar. Daar kan jij bij zijn, daar kan iedereen bij zijn. Je moet alleen even door de security heen. En de koning doet nog iets meer dan alleen nieuwe wetten ondertekenen. De koning gaat ook vaak op staatsbezoek. Dat betekent dat hij naar andere landen gaat om daar met belangrijke mensen handen te schudden en te zeggen: ik kom uit Nederland, dat is een mooi land, kom ook eens bij ons op bezoek. Maar hij geeft ook de troonrede en dat doet hij op Prinsjesdag. Dat is altijd de 3e september, nee, de 3e dinsdag van september. 1 september per jaar, de 3e dinsdag. En waarom op dinsdag? Vroeger wilden ze dat eigenlijk op maandag doen. Maar denk even terug in de tijd, 200 jaar geleden. Toen konden niet alle mensen binnen 1 dag in Den Haag zijn. Want als jij uit Groningen of uit Limburg komt, dan duurt dat even als jij op een paard naar Den Haag moet. Wat was het probleem? Als mensen niet in 1 dag naar Den Haag konden komen, dan moesten mensen op een dag voor maandag vertrekken. En dat betekende dat zij op zondag niet naar de kerk konden. De kerk was heel belangrijk in die tijd, dus dat was niet mogelijk. Dus deden ze het op dinsdag en dat doen we nog steeds. En op Prinsjesdag worden de plannen van het kabinet voor de volgende 4 jaar gepresenteerd. En de koning in zijn troonrede geeft zijn mening een beetje over hoe het gaat in Nederland. En het kabinet heeft ook een leider, iemand die de leiding neemt bij vergaderingen en de communicatie doet met politici van andere landen. En dat is de minister-president. De minister-president is op dit moment nog meneer Schoof, dat was meneer Rutte. En wie het nu wordt, dat weten we nog niet. We hebben partijen die progressief zijn, partijen die conservatief zijn, partijen die links zijn en partijen die rechts zijn. Nu, wat betekent dit en wat is het verschil? Links en rechts gaat vooral over geld. Waar wil jij geld aan besteden? Waar wil jij geen geld aan besteden? Als jij links bent of linkse ideeën hebt, dat betekent dat jij liever het geld verdeelt op een eerlijke manier. Als jij rechts bent, vind jij meer dat het geld dat jij verdient van jou is en dat andere mensen daar vanaf moeten blijven. Als jij progressief bent, dan ben jij vooral voor nieuwe ideeën en verandering. En als jij conservatief bent, dan wil je eigenlijk alles hetzelfde houden, want het is goed zoals het is. Vaak, maar niet altijd, zijn de progressieve partijen ook links en de conservatieve partijen ook rechts. De belangrijkste partijen rechts zijn de VVD, dat is een partij voor ondernemers. De PVV van Geert Wilders, dat is de anti-immigratiepartij. Het CDA, dat zijn de Christendemocraten. En de BBB, dat is de Boerenburgerbeweging. Dat zijn niet alleen boeren, nee, want 1,8% van de Nederlanders is boer. Dat is heel weinig. Daar zouden zij niet genoeg stemmen mee krijgen. En deze partijen zijn over het algemeen voor strenge regels voor immigratie, weinig regels van de regering en iedereen moet werken. Het moet moeilijk zijn om een uitkering te krijgen. Op links hebben wij niet veel grote partijen, eigenlijk maar 1 partij die is gefuseerd. Dat zijn GroenLinks en PvdA. Die krijgen een nieuwe naam binnenkort. En zij zijn voor arbeiders en het milieu. En de SP, dat zijn de socialisten, maar dat is een veel kleinere partij. Zij vinden het milieu, onderwijs en zorg heel belangrijk en willen meer belasting vragen aan rijke mensen. Nu, en in Nederland mag jij dus stemmen. Dat noemen wij het actief
kiesrecht. Jij gaat actief voor een partij kiezen. Wij hebben ook het passief kiesrecht. Dat betekent dat als jij Nederlander bent, mensen ook op jou mogen stemmen. Dus ja, iedere Nederlander heeft recht om de politiek in te gaan en zijn of haar eigen partij te starten. En voordat de verkiezingen beginnen, houden alle partijen campagnes. Dan gaan ze het land in om veel te praten met mensen. Ze hangen posters op en vaak zie jij op die posters een foto van de lijsttrekker. De lijsttrekker is de nummer 1 op de lijst van mensen van de politieke partij. En dat is ook de persoon waar de meeste mensen op stemmen. Die persoon zie jij namelijk veel in het nieuws, op tv, dus die kennen mensen. De andere politici kennen mensen vaak niet zo goed. En gaan alle Nederlandse mensen stemmen? Nee, ze verwachten zo'n 70 à 80%. Dat is normaal voor landelijke verkiezingen. Mensen die komen naar een stemlokaal waar ze een stembiljet krijgen, een papier waarop ze kunnen stemmen en een rood potlood om aan te kruisen op wie ze stemmen. En als we dan een kabinet hebben, dan gaan alle politici van het kabinet samen praten om een regeerakkoord te maken. Dat betekent, zij maken een document waarin staat wat hun plannen zijn, wat ze samen willen gaan doen in de komende 4 jaar. Tenzij het dus niet goed gaat, want dan hebben we eerder verkiezingen. Zou jij de politiek in willen? Wat zou jouw belangrijkste punt zijn? Vertel het mij in de reacties. Ik hoop dat je nu de verkiezingen een beetje beter kan volgen deze maand. Volgende week weer een nieuwe video. Tot dan. Doei!